Het is hartstikke vroeg. We moeten er vandaag bij tijds uit, want dan gaan we naar het volgende eilandje. Van het ooit idyllische Tonsai en nu niets meer dan een volgepropte betonjungle met lawaaiige toeristen, zijn we daar zo snel mogelijk weer vertrokken om naar het rustige en beschaafde deel van het eiland te gaan, namelijk Lemtong Beach. We zijn inmiddels 6 uur en 3 bootjes verder. We zijn aangekomen in het Zevola Resort op Koh Phi Phi. Het is ook al eind van de middag, dus het begint weer te schemeren. En dit is onze openlucht woonkamer. En als je die screens laat zakken, is het gewoon lekker helemaal afgesloten. Het zijn een soort bamboe screens. Dit is het enige deel wat een airconditioning heeft. Bed met een klamboe, want er schijnen hier s'avonds nog wel eens wat muggen te zitten. Leo is ongetwijfeld de menukaart van de roomservice aan het bestuderen. Toch wel heel belangrijk, hè? De mens moet eten en drinken. En het liefst zoveel mogelijk. Dat is meer de hoek voor Leo. Kan hij zijn beautycase neerzetten. Dirk, wil jij die deur even dicht doen? Tocht hier. Het is dat het Valentijndag is, maar anders stukken beter. We zijn even een wandelingetje aan het maken over het resort. En alles wat we tot nu toe gezien hebben, het ziet er echt fantastisch uit. We gaan eens richting het strand. Het is een lekker strandje hier. Het is natuurlijk drukker dan op de andere eilandjes waar we waren. Maar het is nog leuk zo. Kapo kap. We zijn vandaag iets vroeg opgestaan, want we hebben een bootje gehuurd, want we willen naar Maya Bay. Dat is die bekende baai waar ooit de film The Beach is opgenomen met Leonardo DiCaprio. Samen met Leo's collega Heike en haar man Martin zijn we om 7:30 vertrokken. Er stond vandaag veel wind en toen we uit de luwte van de rotswanden kwamen, kreeg ons bootje het zwaar te verduren. Met name Heike kreeg de volle laag en zag er al snel uit als een verzopen kat. Heike, zeg nou zo'n jouw, jouw. Doordrenkt komen wij aan in Maya Bay en kunnen wij het beroemde strand vanaf ons bootje bewonderen. Om het strand ook te kunnen betreden, varen wij naar de achterkant van het eiland, waar we bij een aanlegstijger omhoog klimmen en dan nog een paar minuten moeten lopen om het mooie strand te kunnen betreden. Hier
Hoewel vroeg in de ochtend zijn, ligt de helft van de baai nog in de schaduw. Maar als we even wachten, dan ziet het strand er wel uit. Omhoog om de zwanennestjes eruit te halen. Want die nestjes zijn echt een delicatesse hier in Thailand. Het is inmiddels alweer eind van de ochtend en wij gaan weer eens terug richting ons hotel. Maar onderweg maken wij nog even een stop om te snorkelen. En dan is het tijd voor de lunch.